geloofwaardig. Wat is dat eigenlijk? Wie is dat? Wanneer ben je dat? Dat zijn belangrijke vragen. Vragen die we in kort bestek met elkaar zullen nagaan vanmorgen. En dat niet alleen. We zullen ook op zoek gaan naar de antwoorden op die vragen. Alleen, we doen dat niet vrijblijvend. Dat zou natuurlijk wel het gemakkelijkst zijn. Met elkaar wat vrijblijvend nadenken over wie is geloofwaardig en waarom en wanneer ben je dat dan. Maar we willen dat niet te vrijblijvend doen. Nee, we vermijden niet de hele persoonlijke vraag, ben ik geloofwaardig? En om bij het antwoord in de buurt te komen, moet je natuurlijk eerst weten wat dan geloofwaardig is. Wanneer ben je dat? Je zou kunnen zeggen, als je betrouwbaar bent. Dat is een beetje de woordenboekbetekenis. Als je betrouwbaar bent. Maar wanneer ben je dan betrouwbaar? Ik zou denken, als we op iemand aankunnen. Als we op hem of haar, op de ander aankunnen. Als iemand doet wat hij zegt. En niet de ene keer dit zegt en even later het tegenovergestelde beweert. Of als iemands daden weerspreken wat hij misschien heel overtuigend en overtuigd nog zo even had gezegd. Betrouwbaar, geloofwaardig, dat ben je als je niet met twee tongen spreekt. En hoe pijnlijk is dat, als dat wel gebeurt? Misschien heb jij daar ook een nare ervaring mee. Dat iemand wel met twee tongen sprak. En je ontdekte dat je niet op de ander aankon. En je raakte teleurgesteld. Of erger nog, gekwetst. Het gaf verdriet. Want terwijl die ander dit zei, en dat beloofde, deed hij, deed zij, iets anders. Maar het kan ook zijn dat je een pijnlijke ervaring hebt op dat gebied met jezelf. Je merkte hoe je zelf je woord brak. Of je stelde bij jezelf vast dat je daden eigenlijk tegenspraken wat je gezegd, beloofd en verklaard had. Tegenover mensen, maar ook tegenover de Heere. Niet met twee tongen spreek. Dat leren wij vanmorgen vanuit de schriftlezing. Dat leren wij vanmorgen van Jacobus. Het kan zijn, zo hebben we met elkaar gelezen bij de opening, dat één en dezelfde tong en zegent en vervloekt. En toch, zegt Jacobus, toch kan dat ten diepste natuurlijk niet samengaan. Net zo min als uit één fontein en zout water voortkomt en zoet water voortkomt. Dus je ziet, de Bijbel is er overduidelijk over dat een christen, dat een levende christen iemand dient te zijn die geloofwaardig is. En dan haal ik nog één keer die zin op van Jacobus zelf, als hij zegt, door haar, door die tong, door dat kleine lid, door haar loven wij God en de Vader, en door haar vervloeken wij de mensen die naar het beeld van God gemaakt zijn. Uit dezelfde mond komt voort zegening en vervloeking. En dan zegt Jacobus, dit moet, mijn broeders, alzo niet geschieden. Maar kan dat dan eigenlijk wel? Kan je dan eigenlijk wel geloofwaardig zijn? En wie is dat dan echt? Jij? Ik? Spreken onze woorden elkaar dan nooit tegen? En spreken onze daden, onze woorden dan nooit tegen? En nog belangrijker,
Spreken onze woorden en onze daden dan nooit het woord tegen? Het woord van God. Helaas is dat wel zo. Hè? En niet eens zo nu en dan. Ben ik bang. Ik blijf bij mezelf. Maar ik denk dat we al te veel en al te vaak struikelen, vallen, falen. Zelfs de grootsten in het koninkrijk van God. De catechisme zou zeggen de allerheiligste. Ook die nog. En dan denk ik aan Petrus. Ook in deze tijd van het jaar valt het licht nog alles op hem. Petrus. Als het nu gaat over met twee tongen spreken. Als het nu gaat over één en dezelfde mond. Waar en zegen uit voortkomt. En vervloeking. Je weet. Jezus had hem gewaarschuwd. Simon. De Satan. Heeft het op je voorzien. Hij had hem gewaarschuwd voor die ontzaglijke, aangrijpende verloochening. En Petrus, hij had het geraakt als hij was. Hij had het gezegd zoals we dat van Petrus ook verwachten. Hè? Heren, nee, ik ben bereid met u, als het moet, in de gevangenis en in de dood te gaan. Dat aan de ene kant. Maar dan? Als hij ontdekt wordt, als hij ontmaskerd wordt. Dan lezen we van diezelfde Petrus. Dat hij zegt. Vrouw, ik ken hem niet. Dat is het andere. Maar ik denk nog verder. Ik denk nog verder. Ik denk aan de Pinksterdag. Als het uitgerekend die man is, Petrus, die opstaat en al die mensen daar toespreekt en spreekt over de gekruisigde Jezus en de opgestane. Dan lezen we in de Bijbel, maar Petrus staande met de elven verhief zijn stem. Uitgerekend hij. En om nog één keer Jacobus aan te halen, uit diezelfde mond. Zegen. En vloek. Dus is Petrus dan ongeloofwaardig? Je voelt wel aan. Die conclusie moeten we niet trekken vanmorgen. Nee, we dekken de zonde van Petrus niet toe. Dat doet de Bijbel ook niet. Hè? En dat doet Petrus zelf ook niet. Petrus weet het. En hij weent erover. Bitter. Hij ontkent zijn zelfverloochening niet. Nee, maar toch. Er is in zijn hart liefde tot zijn meester. Omdat de liefde van zijn meester in zijn hart is uitgestort. En straks, na de verloochening van Petrus, na de opstanding van Christus, dan staat de Heere Jezus voor hem. En dan vraagt hij naar de liefde van het hart van Petrus. Simon, hoe zit het nou? En dan kan Petrus niet anders dan zeggen, Heere, u weet alle dingen, u weet dat ik u lief heb. Petrus, hij kent zichzelf als een zondaar. Hij stelt het niet mooier voor dan het allemaal is. En ongetwijfeld doet hij dat met pijn in zijn hart. En tegelijkertijd weet hij en tegelijkertijd beleidt hij, ik heb hem, ik heb u, Heere, zo hartelijk lief. En heeft hij toch vrede, omdat de meester, zijn meester, ook voor hem naar het kruis ging. En ook voor hem aan het kruis hing. En juist zo is Petrus geloofwaardig. Ik vergelijk het nog met een broeder van hem. Die ken je ook goed. Paulus.
Paulus. Paulus, die schrijft in dat hele korte briefje aan zijn geestelijke zoon Timotheus zulke ontroerende, eerlijke, oprechte, geloofwaardige woorden als Paulus daar schrijft aan die jongen Timotheus. En ik dank hem, Timotheus. En dan wijst Paulus naar boven. Ik dank hem die mij bekrachtigd heeft. Namelijk Jezus Christus onze Heere, die mij getrouw geacht heeft. Mij in de bediening gesteld heeft. Mij. Die tevoren, moet je horen. Die tevoren een godslasteraar was. En een vervolger. En een verdrukker, maar mij is barmhartigheid geschied. En zijn we zo niet geloofwaardig, hè, dan doe je je niet mooier voor dan je bent en niet beter dan je bent. Integendeel, dan weet je van jezelf wie je bent en beleid je dat ook. En weet je wie je door Gods genade mag zijn. Wat betekent dat concreet in je leven? Dat betekent strijd. Herken je dat niet? Strijd tegen de zonde die je hart vaak het liefst achterna zou gaan. Strijd. Dat Paulus ook. Die man. Je kent zijn bekende woorden toch? Goede, dat ik wil, doe het niet. Het kwade, dat ik niet wil, dat doe ik toch. Het maakt dat je ook als christen telkens weer valt en telkens weer faalt. En woorden spreekt die niet sporen. Met wat je eerder zei, uit dezelfde mond, zegen en vloek. Spreken met twee tongen. Of als onze daden strijden met wat we belijden. Je had een goed gesprek op de JV. Er ontstond een goed gesprek. En tijdens dat gesprek weet je het best goed te zeggen allemaal. En weet je het ook best goed uit te leggen allemaal. Maar later, als je dan weer alleen zit, dan doe je toch weer dat misschien, waarvan je weet en waarvan je misschien in dat goede gesprek de anderen met overtuiging hebt uitgelegd dat het fout is, dat het zonde is. En het komt er toch weer van. Hoe geloofwaardig is dat nou? In de gewone wereld zo en in die digitale wereld soms toch een beetje anders. En weet je, de Satan zift. Niet alleen Petrus. Hij schudt ook aan mijn en jouw hart. En leven. Hoe belangrijk dan? Dat we klein zijn. Voor God. En voor de ander. Wetend wat er ook in ons hart huist. En hoe vaak we misslaan en misstappen en misgaan. En dat willen weten ook. En daarom zo afhankelijk zijn van de Heere. Laat u mijn tong en mond. Ik moet zo vaak aan die psalm denken dan, in dat verband. Laat u mijn tong en mond en harten diepste grond toch wel behagelijk wezen. Maar daarom ook alles verwachten van die God. O Heere die mij bevrijdt, mijn rots en mijn losser zijt, dan heb ik niets te vrezen. Dan heb ik niets te vrezen. Waarom niet? Omdat je dan voor rekening van die losser, die verlosser van Christus komt en je geleid mag weten door zijn geest, door de Heilige Geest,
Want dan is die strijd waar ik het over had, het goede dat ik wil, dat doe ik niet, en het kwade dat ik niet wil, dat doe ik, dan is die strijd wel een goede strijd. Want het is niet een strijd in je eigen kracht, maar in zijn kracht. En zal de goede geest, de geest van Christus, je leiden. Geloofwaardig, het is al gezegd, terecht. Hij maakt je dat. Een mens die van zichzelf aan de leiband van de boze, de vader der leugenen gaat. De Heilige Geest leert je oprechtheid. Meer en meer. Hij doet je jezelf kennen. Als een mens tot hinken en zinken ieder ogenblik gereed. En doet je zo voor God staan. En voor je naaste. Zodat je klein spreekt van jezelf en groot van hem. Nog één keer Petrus. Tot slot. Hij zei, Heren, ik ben bereid met u tot in de gevangenis, ja zelfs tot in de dood te gaan. En zo zou die ook gaan. Tot in de gevangenis en tot in de dood. Aan het eind van zijn leven, toen Petrus als martelaar stierf, maar toen niet in eigen kracht. Hij schrijft in die korte brief, vlak voor zijn dood, ik weet dat deze tent, mijn lichaam, dat die heel spoedig zal worden afgebroken. En weet je wat dan zijn laatste zin is in die brief, in die afscheidsbrief? Daar schrijft Petrus, maar wast op in de genade en in de kennis van onze Here en Zaligmaker Jezus Christus. Dat heeft hij geleerd. Wat je voor alles en boven alles nodig hebt, is meer genade. En hoe langer, hoe meer Christus. En wat maakt dat zijn woord buitengewoon geloofwaardig? Wat maakt het alle aanneming waardig? En het maakte Petrus lofwaardig, want hij zou met één tong de lof van het Lam zingen voor zijn troon. Amen.